Zo, Engels, dat werd nog even een lange avond voor jullie. Ja, zeker. We wisten dat het zo zou kunnen lopen, omdat zo'n kwets is altijd lastig, denk ik. Dat voorspel je een beetje van tevoren. Maar we hadden gehoopt dat we het in de 90 minuten eigenlijk zouden afmaken, maar dit is ook een mooi einde. Nou heb ik misschien een beetje een oranje-zwarte bril op, maar ik vond dat Katwijk de wedstrijd domineerde. Nou, daar ben ik het niet helemaal mee eens. Ik denk dat zij misschien een paar kansen hebben gehad, maar dat ons veldspel ook soms wel goed was. Moet natuurlijk beter, maar ik vond niet dat zij domineerden, zeker niet. Hebben jullie enig moment, misschien moet ik even naar jou zelf toe, heb je enig moment het idee gehad, het zou wel eens fout kunnen gaan hier? Nee, ik had wel vertrouwen in de ploeg en ik had niet echt het gevoel van het kan fout gaan. Natuurlijk krijgen zij kansen, maar ik denk toch dat we uitstraalt dat we hier kwamen om gewoon te winnen en niks anders. Is dat nou een groot feest in de kleedkamer of is dit eigenlijk iets wat van jullie verwacht wordt, winnen van een tweede divisionist? Ja, natuurlijk wordt het van je verwacht, maar het is ook natuurlijk vreugde omdat je na zo'n lange verlenging en penalty-serie wint. Ja, dan is de vreugde natuurlijk. Maar we moeten gewoon weer door en kijken wie we nu loten. Waar hoop je op? Mij maakt het niet uit. Ik hoop natuurlijk op een mooie club, de Eredivisie of iets. Dat... Jammer dat ADO eruit is al, hè? Ja, jammer. Dat zou wel leuk zijn. Ja. Maar ik hoop gewoon op een mooie club en wie weet, de bekeren we dan weer verder. Over ADO gesproken, je bent verhuurd vanuit het Haagse naar het Brabantse voor het tweede jaar op achter elkaar. Hoe ziet jouw toekomst er nou uit? Wordt daar al over gesproken tussen jou en ADO? Ik heb daar op dit moment nog niet met ADO over gesproken. Ik weet het zelf ook nog niet. Ik bekijk het gewoon tot het eind van het seizoen en dan zie ik wel verder. En dan ga ik waarschijnlijk weer met de club praten en dan zien we wel waar we uitkomen.